Een 60-jarige fietser uit Meerbeke is zondag kort na de middag vermoedelijk onwel geworden en kwam hierdoor zwaar ten val in de Fabriekstraat Nienhoven, ter hoogte van de Fabelta-gebouwen, de doorsteek naar Meerbeke voor fietsers. Het slachtoffer is na de eerste zorgen ter plaatse met spoed overgebracht in het bijzijn van de mug naar het OLV-ziekenhuis van Aalst, waar hij later stierf aan zijn verwondingen. Ninos Media is het regionale nieuwsmedium voor Nienhoven en de Dennenstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Nienhoven en de Dennenstreek via info@ninofmedia.tv of 0495 69 32 72.